lekker nog zelf. Serieus, een van de mensen die zorgden dat we hier leuk kunnen bier drinken. Een beetje nooien. Heeft leuk getipt. Een paar leuke acties gemaakt. Het is gewoon uitermate getipt. Dus, de heer Neutel. Hallo. Ja, die weet dat hij nog op andere kant in het land ligt. Hij had veel genoten en won, maar hij heeft toch even een paar chances. Ja, het maakt hij niet af weer hoor. Dus, hij bent een voortreffelijke snoot gespeeld. Betteling Bartel Farm, dat is het enige probleem met. En gaat hij heeft de man van Bessen. Hem finaal allemaal geknooid tegen Lichtpunt hier. Stelt B. De man die de beste speler van Bessen finaal helemaal zoek gespeeld heeft. Ja, hij begint. Hij begint. Ja. We hebben Gerro van Dijk. De coaching achter Ruin 3. Deze man heeft zeer veel werk verricht in deze team. Hij heeft gezorgd voor zijn coaching het seizoen. Hij heeft gewoon prachtig werk verricht, die jongen. Gerro, laat je hem zien, jongen. Lastig. Wat? Laat je hem zien. Heerlijk, ja dankjewel Gerro. We staan op Bosma. Dat is een speler die bij het kampioensteam van vorig jaar behoorde. Deze man geblesseerd dit jaar. Heeft toch zijn best gedaan met een aantal flinke aanmoedigingen. Zoals je ziet, zijn been zit in het gips. Gaat er maar nog uit. Jongen is de volgende jaar erbij. Daarnaast hebben we Rin Luning. Ja, toegevoegde waarde. We hebben daar aan het klop. Dit is al even instrument aan het klop. Aan het klomp is een speler met een zeer hard schot. Hij heeft 70 goals gemaakt in het toernooi. Kwalitatief goede speler. Men zegt dat hij in een beter team had moeten behoren. Ik noem dan met name FC allemaal of Nixon.nl. Transfer is niet mogelijk, want Anne is de club trouwen volgend jaar. Anne, hartstikke bedankt voor dit heerlijke toernooi. Een paar rondes voor de goals meegemaakt. Ik hoop dat je van genoten. Ja, hij is er steeds bij je genoten. We winnen nog even centje de mensen thuis. Ik heb het al vandaag gedaan. Anne is de klasbak. Wat vond je ervan dat het publiek zo enthousiast was? Ja, ja. Ik heb het wel gedaan. Ik op de bank, in jouw naam. Dan heb je wel zoiets van de nummer voor, ja? Die geldt niet uit. Precies. Kijk, je loon is scherp, dus je bent gewoon een gevraagde speler, je bent een dure speler. Maar je dat het allemaal voor het publiek is, of niet? Ik speel bij Leo, ik speel niet voor het geld. Ja, dat is nog graag gehoord, hè. Sportieve spelers, kwalitatief goed, gaan niet voor het geld, die gaan voor de sportiviteit, hè. Die gaan voor het spel. Dan hebben we hier Jos Mennik. Een degelijke speler. Speler keeper, meeste balgebied. Ik zal even inzoomen op deze jonge man uit het talent van Leo. Dit is Jos Mennik. Een speler die een hard schot, goede diep en ziet over het spel zeer goed. Een dodenschot. Een dodenschot. Jos, vertel eens, dat vond je van het toernooi? Zelf, leuk, positief. En het tweede gewoon vind ik al Nelly. Het tweede van de pool. Ja, leuk. Je bent wel tevreden? Ik ben tevreden met het resultaat. Wat is je hoogtepunt van het hele toernooi? Het is koud. Even ter toelichting, Jos Menning heeft een speler vlak gelegd met een zeer strak schot. Recht op de kanus van een zekere speler van Hees. Jos, even je toelichting van de situatie. Jeroen Staal haalt uit vanaf de rechterzijkant. Zit op de benen van Bert Smit, keeper van onze tegenstander. Bal retourneert richting mij. Ik krijg het bal op de voeten en haal uit. Wil ik uit je voet, vol op de bek van Bert. Bert gaat vlak. Nou, kijk, dat is de toelichting van Jos Menning. Het komt er dus op neer dat de speler een aantal civiele musseloos was. Klopt dat? Nou, niet helemaal musseloos, maar wel in dusdanig staat dat opstaan geen op. Dat is gewoon even, de speler was vlak en
Wat geven dat de speler gewoon bij de bewustzijn was, zeg maar? Ja, niet bij bewustzijn. Hij was even afwezig. Maar dat is een zeer strak schot. Ja. Ik heb bij de toeschouwers een aantal mogen vernemen dat het, het schot was niet goed voetbal bij jou. Neem de bal goed aan. Je schot was fenomenaal. Dus, Ah, nou was hij dan weten. oh. Was niet nodig, zei Jos. Het schot was genoeg. Jeroen Staal heeft een aantal goals gescoord op systeem 1. Huh? Geef een toelichting op dat toernooi. 4 goals. 4 goals, geef een toelichting. 1 met buitenkant voet. En ik heb Bert Smit eerst een hulp gegeven. Zoals u begrijpt, Bert Smit heeft, is vlak gegaan door een schot van Smit. Die leuk om Bert Smit even voor de camera te halen. Ja, maar even toelichting. Jeroen Staal heeft eerst hulp verleend aan Bert Smit. Die is vlak gegaan door een schot van Jos Merk. We gaan nu even over naar Bert Smit, het slachtoffer van de hele situatie. Even tussendoor is de bijnaam van de man met het harde schot aan de klomp, alias Wooden Shoe. Team C1000, dus dat onder andere Dennis Rundeween in. Dennis Rundeween, broertje van een van de winnaars. Dus Dennis Rundeween. Dennis, bedankt. Geef je een reactie. Mooi toernooi, vriend? Ja, tevreden? Je hebt wel een goed toernooi gedraaid. Dus ik praat de hele tijd dichtbij, Erwin. Dus Erwin Rundeween is een van de winnaars. Deze man, de Robin Nitzel heeft het toernooi gewonnen, heeft een aantal speciale acties gemaakt. Wondergoals, man talentje. Geef je een reactie. Oh, dat is Erwin. Ja, Erwin zegt dat het gewoon een prachtige wedstrijd was. Prachtige wedstrijd, goede acties gemaakt. Heeft zijn inzet getoond. Bedankt voor je bijdrage, Erwin. Dit is Verder Smit. Dat was Verder Smit. Een van de types van Nitzel, dit team die gewonnen heeft. Verder Smit. Nou, het deelt overzicht van Nitzel.nl. We zien een aantal belangrijke spelers die een belangrijke rol hebben gespeeld in het hele toernooi. De heer Kleijden heeft de telefoon. We zien een aantal spelers trouwen. De naam van Marijtje, Mirjam, Marit, Rita, Karen. Het zijn enigszins storytines, maar Sinin, een van de organisatoren van het hele evenement. Sinin, bedankt. Ik wil je bij sluiten met een algemeen beeld van het hele toernooi. We hebben helaas de heer Bettington confronteren met een vast filmpje. Vanwege de knock-out die hij heeft ondergaan. Ik wil iedereen bedanken voor het maken van deze film. Van het toernooi. Jacques bedankt. Erwin bedankt. Jacques bedankt. Jacques bedankt. Jacques bedankt. Erwin bedankt. Ik wil Arne Morgen bedanken. Ik wil Jostijn bedanken. Ik wil Aline bedanken. Ik wil de hele straat bedanken. Het was een fijne samenwerking. En ik zeg tot volgend jaar.